Op het Britse ereveld in Mierlo vond vanavond de jaarlijkse dodenherdenking plaats. De herdenkingsbijeenkomst begon met het ontsteken van het vrijheidsvuur. Vrijheid geef je door. Vandaag gedenken wij de vrijheid, morgen vieren wij de vrijheid. Daarna werd het Nederlands en Engels volkslied gespeeld en brachten Dimfie Jansen en Paul Slaats bovendien het lied van de vrijheid onder het toeziend oog van honderden bezoekers. Geef je hand, vergeet je razernij. Moed is de moeder van de reden. Waarom ben jij hier? Nou, ik vind het wel heel belangrijk. Ja, om te denken aan die aardige mensen die voor ons gevochten hebben. Om de doden te herdenken van de Tweede Wereldoorlog. Ik vind het wel belangrijk. Ik denk dat ik zal denken hoe echt gelukkig ik ben om in een vrije land te wonen. Ik woon nu in Canada, maar in Holland is het ook een vrije land. En moet er echt dankbaar voor zijn. Daar ga ik aan denken. Aan alle vluchtelingen van nu. Want ik heb net een programma gezien van Max. Ik was diep onder de indruk en ik ben gelijk maar donateur geworden. Want het was heel heftig allemaal, al die kinderen die daar in vluchtelingenkampen zijn. En die jonge mensen die toen gestorven zijn hier. Ik vind het heel erg, de jongens van 19, 20 jaar, ver van huis. En daar hebben wij onze vrijheid aan te danken. Vrijheid betekent voor mij het doen wat je zelf wilt. Dat iedereen mag doen wat hij zelf wil en dat je vrijgelaten wordt in je doen en laten. Vrijheid betekent dat niemand elkaar pijn moet doen en dat je aardig voor elkaar moet zijn. Er is niks mooier dan vrijheid natuurlijk. Dat moet er zijn. Oorlog, nee, je mag niet komen, dat mag nooit meer terugkomen. Dat is het grootste goed, denk ik, wat je kunt hebben. En wij mogen blij zijn dat we in Nederland wonen. Want er wordt wel veel gemopperd, maar het is toch wel een heel erg veilig land tot nu toe, hè? Alles. Als je ziet in andere landen wat er allemaal gebeurt. Wij kunnen hier zeggen, denken en doen wat we willen. Werken kennen we wat we willen. We kunnen naar school gaan, we kunnen leren wat we willen. Nou, en dat is alles. Vrijheid is alles.